Het is sneun, de dag van de wedstrijd tegen AZ. Opvallend is hoe goed de sfeer in de selectie is. Alle reden eigenlijk zelfs, want het gaat poer best. En hierlien stier Jans nog maar een brakke selectie in de onderste regio van de competitie. En nou wordt de sprutsen over het kampioenschap. Het precies straalt eraan, hè? Ja, nee, dat is echt heerlijk. Je merkt ook gewoon, wij zijn er klaar voor. En nou mogen we het ook laten zien op het podium, tweede, derde plaats. Heerenveen stiert voor de wedstrijd tegen AZ treden. En dus ja, Heerenveen maakt het kans op de titel. Zo binnen het nou helemaal de feiten, maar bij Heerenveen bleven ze benamen realistisch. Wij zijn nog niet bezig met kampioen worden. En ik zei gisteren al, als het dan zo is, dan moet het dan maar. Ja, dat is net volle mis maar. Nee, maar het is te vroeg. Wat vind je eigenlijk allemaal van die aandacht, media-aandacht over de Heerenveen, kampioenskandidaat? Wat vind je ervan? Nou ja, dat is wel terecht. Je staat derde plek, dus dan... je hebt het allemaal in eigen hand. Dus dan krijg je dat. We zijn het niet zo gewend, dus dat is allemaal een beetje raar. Maar ja, het hoort er wel bij. Ja, waarom ook niet? Nou, precies. Ja. Is het realistisch? Ja, denk het wel. Ik bedoel, iedereen laat punten liggen. En degene die de minste punten morst, die heeft de meeste kansen. Dat is normaal gesproken altijd wel zo, maar dit jaar helemaal. Maar hoe het seizoen ek verrint, het is toch een beetje de revanche van Ron Jans. De trainer die toch snel lid dat hij van deze spelers een goed draaiende ploegmaker had. Even stemming peilen. Hoe is het met de spanning? Oh, rustig hoor. Lekker nuchter. Ja, heerlijk. Ja, we hield iets meer de Fries, hè? Nuchter. Ja, gewoon. Ik ben ook een Noorderling hoor. Dus, ja, nee, dat is ja. Maar is het gevoel, hoe is het gevoel in de selectie? Hoe je dat in de spelersbus? Ja. Is het besef een beetje dat dit echt een topper is? Ik ben geen specialist in de gevoelstemperatuur. Alleen we hebben wel aangegeven als het een topper is. Dan moet je ook individueel als team moet je een topprestatie leveren. En daar gaan we nou voor. Elsen niet fit? Daryl Janmaat speelt niet. Oh. Nee. Toch net vind ik nog, knibbel nog steeds? Hij heeft toch het risico is gewoon te groot en hij durft het niet aan, dan doen wij het ook niet. Doke Smit. Doke, basisplakje hè? Ja, klopt. Alweer? Ja, alweer ja. Zit er nog wel bij? Ja. Hoe is het? Het is echt een topper dit hè? Ja, zeker na de stand wel, maar dat had je vooraf niet gedacht. Dus, 3 dikke punten. En Rasmus Elm kan aan oernemen. Naar je Eltendoor. Kappen draai. Shit! Oh, doelpunt van AZ. Maar Josie Eltendoor. De afvallende bal is van Djuricic. Helpt uit. Scott, doelpunt! Doelpunt van Heerenveen van Filip Djuricic. Oh, je komt misschien de 2 door. Komt hij? Ja, daar is hij. Zo, dan is er Roy Berend die de bal helemaal verkeerd trekt. Heb je erin? Heb je erin? Hoe is het mogelijk? Dus dit is Esteban, die trapt op de voet van Simon. Dorst vangt op, wat een mooi aan Nassing. Nassing van het 3-2! Ja! Nassing van het 3-2! Ongelooflijk! Holmen, Breuer voorbij. Shit, zie maar het tweede beeld. Nee! Het is een 3-3 en dan toch! Punt gewonnen. Hey, hoor. Hoe zou jij deze wedstrijd omschrijven? Toch wel als krankzinnig denk ik. Het had van alles in zich. Momenten dat wij kansloos waren, momenten dat wij met de wedstrijd er vandoor moesten gaan. En uiteindelijk een 3-3 uitslag, dus ja, dat was wel een mooi potje. Wij moeten dan uit naar PSV, we moeten nog thuis tegen Twente. Ook Heerenveen heeft nog een heel zwaar programma met Ajax, Feyenoord, PSV. Wij moeten ook nog uit naar Feyenoord. Dus er zijn nog genoeg wedstrijden waarin je op de top van je tenen moet lopen om voldoende punten binnen te halen. Wat vind je nou? Waar steen je hem kwalitatief in die top 6? Nou, ik denk dat wij wel bewijzen dat wij daarin thuis horen. En het is heel opvallend dit weekend weer, als je kijkt naar de uitslagen, dat de nummers 7, 8, 9, 10 allemaal verliezen. Dus het gaat nu om 6 ploegen die met elkaar gaan strijden om directe tickets voor Europees voetbal. En vandaag hebben wij bewezen dat we daarbij horen. Maar eigenlijk hebben we ook wel laten zien dat wij nog niet klaar zijn voor een voetballend kampioenschap.